Op het toneelskwallen in Maastricht ontstaan een protte hechte vriendskippen en ik gearworkings. Zo ik met de Friese acteur Laurens van der Akker. Jou kennen hem misschien nog wel uit de helft van 63. En de Amsterdamse jonge regisseur Jeek ten Velde. Ter maken ze de voorstelling In God We Trust. En dit is het verhaal van een jonge mormoon die erachter komt dat de vrouw er net zo zwart-wit heen laat als hij wel dacht. Gisteren was de druppel. Misschien zit ik ook wel te zeuren over niets, ik weet het niet, maar ik kan hem gewoon soms niet meer uitstaan. Ik moest echt weg. Elder Cole, de jongen met wie ik hier ben, dat is mijn broer met... Hij kan soms zo vreselijk de oudere broer zijn. Ja? Kijk, en normaal kan ik daar wel om lachen. Of in ieder geval doorheen prikken. Maar gisteren, na alles wat er gebeurd is... Laurens is een oud-leerling van jeugdtheaterskwal Een Meeuw uit Ljouwert. Nou, 4 jaar later, vreegt artistiek leider Hilde Mulder hem om een stik voor haar te maken. Hij speelt hierin een jonge Amerikaanse mormoon die het op missie gaat om het geloof te verspreiden. En dat brengt hem naar Ljouwert. Als ze op een gegeven moment 19 zijn, dan moeten ze 2 jaar de wereld in om hun geloof te verkondigen. En we dachten, nou, dat is bij uitstek een fantastisch uitgangspunt voor de voorstelling. We nemen gewoon zo'n jongen en die plaatsen we in Leeuwarden. Die komt uit een samenleving, uit een gezin waar iedereen mormoon is, waar iedereen hetzelfde denkt. Dus hij wordt nooit, ik kan even niet in het Nederlands, wordt gechallenged zeg maar, in zijn ideeën. Omdat iedereen, wat hij zegt, vindt iedereen. En omgekeerd. En dan komt hij in Leeuwarden en ontmoet hij mensen die daar heel anders over denken. Maar die alsnog goed zijn. Hij is eigenlijk, en dat wie het eigenlijk hetzelfde met mij toen ik in Maastricht kwam. Ik weer 18 toen ik erheen ging. En hij komt los te staan van zijn familie. En dan moet het alles zelf waan. En er komt meestal in mijn oren gedachten en oren opvattingen. Maar die eigenlijk voor dezelfde waarden staan als de familie bij hem thuis. En dan dat brengt hem in uit evenwicht, zeg maar. Hallo. Hallo. Kan ik je helpen? Wat ben je aan het doen? Zegt zij tegen mij. Hoezo? Wat ben ik aan het doen? Waar lijkt het op? Begin met een L, eindigt op ifte. Als acteur was het altijd wel die eigen meidje. Als ik net spelen. En daar look het wel altijd naar die taal. Bijvoorbeeld de Michael, dat wie eerst echt... Ja, zo'n mooie jongen, ik heb geen idee hoe die zich voelde en hoe die stien in de wereld. En daar is die inlezen en dan praat met die jongens. En in het begin is er nog wel wat vooroordeel onder natuurlijk. Dat is logisch. Ik ben net religieus opvoeden, dus dan denk je in het begin van, ja, hoe zit dat? En
Maar doordat het dan dat verhaal is, meisje, krijg je eigenlijk heel veel sympathie voor die meisje. En dat viel zich dat het heel dicht bij diezelfde zit, omdat ik een familie heb waar ik heel graag bij ben. Dat is eigenlijk hetzelfde bij die jongen. Het gaat net zozeer hoe dat gelooft, maar het gaat volle meer hoe zijn familie, waar hij zo volle van houdt. En als hij weet, als hij mij het geloof brengt, dat hij zijn familie verliest. En daardoor wordt het zo moeilijk van hem. Waar ga je heen? Ze zegt dat ze naar Berlijn gaat. Ik vraag of ze daar familie heeft wonen, maar dat is niet zo. Ze kent eigenlijk helemaal niemand daar, zelfs geen vrienden. Ze gaat gewoon omdat ze de wereld wil zien. Geen opdracht, geen missie of geen hoger doel. In het stuk wordt op originele en boertelijke manier gebruik maken van roege techniek. De leeftijd daarvoor ontwikkelen ze te jaren al op de toneelskwallen in Maastricht. We zijn heel erg van het op de vloer maken, maar ook op een soort hele... We noemen dat altijd een beetje een soort mannentheater. Dat pretendeert dat vrouwen dat niet kunnen maken, maar dat is niet waar. Het is eigenlijk zo'n beetje zoals de schippers van de Chameleon of zoiets, weet je wel. Dus die hebben dan een plan van we gaan een raceboot bouwen of zoiets. En ja, ik heb hier nog een stuk hout en hier. En dan pakken we een motor uit de auto en dan bouwen we dan even elkaar. Weet je. Zo'n soort van, ja, gewoon jongens die aan het spelen zijn. En zo ontstaat zo'n voorstelling.